Ik zie mezelf nog zitten. Als een kleine jongen op de achterbank van de groene Mazda Demio van mijn ouders. Onderweg van Helmond naar Nijmegen. In Helmond, daar woonde ik en in Nijmegen, daar is het ziekenhuis. En die route daar naartoe, daar ligt een snelweg. En die snelweg heeft van die geluidswallen aan allebei de kanten, bruin met rood. En elke keer als ik daar langs afrijd, nu nog steeds, dan krijg ik weer datzelfde gevoel van vroeger. Want ik weet nog precies wat ik dacht als ik daar op de achterbank van die auto zat. Ik dacht, ik wou dat ik groot was, want dan was ik niet meer bang. Ik ben bang voor pijn. Ik ben bang in het ziekenhuis, ik ben bang voor de artsen. Ik ben bang dat mijn medicijnen op een dag niet meer te maken zijn of opraken. Ik ben bang om flauw te vallen tijdens het bloedprikken. Ik ben bang voor de uitslag van dat bloedprikken. Ik ben niet helemaal compleet. Want in dat ziekenhuis in Nijmegen, daar kwamen ze erachter dat mijn hypofyse ontbrak. Even een klein lesje biologie, hypofyse, klein kliertje in je hersenen. En die zorgt ervoor dat al je organen in je lijf hormonen aanmaken. Dit werd mij ook al uitgelegd als de fabrieksdirecteur die tegen de medewerkers zei, dit moeten jullie doen. En zonder die fabrieksdirecteur hadden die medewerkers geen flauw idee. En dat leven zonder zo'n hypofyse is een vrij complex gebeuren. Maar de artsen zeiden, hier heb je pillen en prikken. Het zijn er best veel voor de rest van je leven. Beetje lullig om te zeggen, maar je moet ze wel consequent nemen, anders ga je dood. En soms, dat zei ik al, soms ben ik bang dat die pillen op een dag niet meer te maken zijn. Of dat er iets gebeurt op de wereld dat ze niet meer bij mij terecht kunnen komen. En dat ik dan kan gaan aftellen. Dan heb ik hier zo mijn voorraadje aan pillen. Elke dag neem ik er een paar. En die voorraad die wordt kleiner en kleiner en kleiner, maar er komt niks bij. Nog 5 dagen, nog 4 dagen, nog 3 dagen, nog 2 dagen, nog 1 dag. Hoe moet ik leven als ik eigenlijk niet kan leven? Waarom mag ik mijn hele zorgverzekering leegtrekken, die van jou, die van jou, die van jou, die van jou, om altijd al die pillen en die prikken maar te kunnen betalen? Moet ik dan niet eigenlijk zeggen, het is klaar? En dan hebben we het nog niet eens gehad over de mensen die pillen maken en die ze betalen, want dat is ook een grote teringzooi. En dat voelt dan in mijn geval als toch een beetje knagen aan je eigen fundament, maar ik ga het toch doen. Want ik gebruik dus elke dag een heleboel pillen en één daarvan, dat is de belangrijkste. Die houdt mij als het ware in leven. Maar die pil, dat is een niet geregistreerd geneesmiddel. En dat noemen ze dan met een mooi woord, een magistrale bereiding. Ah, dat klinkt mooi, hè? Magistrale bereiding. En dat klinkt een beetje als een sprookje. En eigenlijk is het ook een sprookje, want met die magistrale bereiding gaat het fantastisch. Ik voel me goed, ik heb energie, ik word 's ochtends wakker en ik heb zin in de dag. Maar zo'n magistrale bereiding wordt als het ware overklast op het moment dat er een wel geregistreerd geneesmiddel op de markt komt. Nou, en dat gebeurde. De grote baas van een farmaceutisch bedrijf, die wordt wakker, die rekt zich lekker uit. Dan krijgt hij van zijn butler, want die kan niet betalen, een lekker ontbijtje op bed, kopje koffie, krantje erbij. En als hij dat allemaal tot zich heeft genomen, dan ziet hij ineens door een kiertje in de gordijnen, blauwe lucht. De zon schijnt, hij hoort vogels fluiten en dan denkt hij, weet je wat ik ga doen vandaag? Ik ga helemaal niet werken, ik ga lekker wandelen. En dan trekt hij zijn wandelschoenen aan en dan gaat hij wandelen door de duinen, dat stel ik zo voor me. En dan wandelt hij en dan geniet hij van de buitenlucht. Maar daar in het gras ziet hij ineens een heel lief, klein, schattig, magistraal bereidingje liggen. Hij had zich voorgenomen om niet te werken vandaag, maar ja, dit is een buitenkantje, die kan je niet laten liggen. Dus hij kijkt of er geen andere kapers op de kust zijn. Hij sluipt erop af. Hij pakt het, dan kijkt hij, wat is dit, hoe werkt dit, wat zit erin? Dan gaat hij het maken in zijn eigen fabriek, plakt er zijn eigen merkje op en niet te vergeten, hij laat het registreren. En vanaf dat moment belt de zorgverzekeraar mij op en zegt, dag meneer Bijnen, we hebben nu een wel geregistreerd geneesmiddel op de markt, dus die magistrale bereiding van u, die gaan we niet meer vergoeden. Joh, dikke prima. Mij hoor je niet klagen. Als het werkt, dan werkt het toch? Maar het werkt niet.
het gaat helemaal niet goed op die fabriekspil en ik heb helemaal geen energie meer. Ik voel me niet goed, ik word 's ochtends wakker en ik heb helemaal geen zin in de dag. En dus ik bel die zorgverzekeraar op en ik zeg, dat gaat niet goed, ik heb die magistrale bereiding nodig. En dan zeggen ze, ja, maar die is goedkoper. Dus dan bel ik mijn arts op en dan vraag ik om een brief te schrijven, medisch onderbouwd, waarom ik die magistrale bereiding nodig heb. Dus dat doet zij, die brief komt daar aan en dan belt de zorgverzekeraar mij op en zegt, ja, maar die is goedkoper. Ja, dus als ik het niet eens ben met een bepaalde winkel, dan koop ik daar niks. Als ik het niet eens ben met de vleesindustrie, dan koop ik toch geen vlees. Als ik het niet eens ben met elk seizoen nieuwe kleren kopen, die dan ergens aan de andere kant van de wereld door misschien wel kinderen worden gemaakt, dan koop ik zo min mogelijk nieuwe kleding. Ik koop het tweedehands. Maar wat nou als ik het niet eens ben met de farmaceutische industrie of met de zorgverzekering? Wat doe je dan? Ik doe niks, want misschien kan ik wel niks doen. Of, nou ja, ik heb wel iets gedaan. Ik dacht, laat ik dit hele proces nou eens vastleggen. Dus ik dacht, ik ga er filmpjes van maken. Die zet ik dan op Instagram. Na een maand kwam de zorgverzekering erachter dat ik dat aan het doen was. Een dag later had ik iemand aan de telefoon. En een week later was het geregeld. Kreeg ik toch weer mijn fijne magistrale bereiding. En fijn voor mij, maar wel een beetje gek, toch? Als de dag nog langer duurt dan de brandstof die nog over is. Als de vaat tot aan het dak reikt, maar je krijgt geen stap gezet. Als de mensen tegen je praten, maar je kunt ze niet meer horen. Als het 3 uur in de middag is, maar je wil alweer naar bed. Haal dan het leven uit een potje en weg is je gedoe. Neem wat hydrocortison of pak wat levothyroxine. Neem anders omeprazol of desnoods paracetamol. Haal het leven uit een potje en het leven lacht je toe. Als je rillerig en kotsend met je hoofd boven de pot hangt. Als je jezelf ziet in de spiegel met een vreemde gele kleur. Als je bevend van de koorts niet weet wat gisteren of vandaag was. Als je vinger is gebroken want die zat tussen de deur. Als je zwetend van de pijn niet weet hoe je nog kunt gaan liggen. Als de stress van je verhuizing stijgt tot ruim boven modaal. Als de arts besluit te hechten en dat zonder een verdoving. Als het aderlaten spaak loopt en je gaat horizontaal. Haal dan het leven uit een potje en weg is je gedoe. Neem wat methylfenidaat of pak wat solifenacide. Neem anders citalopram of desnoods oxazepam. Haal het leven uit een potje en het leven lacht je toe. Als je ziek of zwak bejaard bent en je benen zijn van pudding. En je gebit in een glas water op je nachtkastje staat. Als je loopt aan een rollator of moet zitten in een rolstoel. Als je later op je sterfbed ligt en haast het leven laat. Haal dan het leven uit een potje en weg is je gedoe. Neem wat perindopril of pak wat bicalutamide. Neem anders acetosal of desnoods kinderfinimal. Haal het leven uit een potje en het leven lacht je toe. Als je hebt te accepteren dat je zonder niet kan leven. Als je boos of soms verdrietig bent en voor de toekomst vreest. Als het zou kunnen dat zo'n potje alle beren van de weg haalt. Als het leven uit een potje toch zo simpel was geweest. Als het leven uit een potje toch zo simpel was geweest. Als het leven uit een potje toch zo simpel was geweest. Dankjewel.